Iaho, Kadochikov, ku deporte. E chinês Ji Dong tem uma meta. Mira Messi junga de Nou Camp. E jovem viaja mais de 10.000 quilômetros de Pequim para Rússia, para Estland, para Letland, Lituânia, Polônia, Tchequia, Áustria, Itália, França, para ir a Espanha. E a maioria da via left. Ela vai. Está tem suerte. Dong Amira, seu sonho vira realidade. Chega para Mira juega Barcelona via Real, qual Barcelona gana 3-2. Tudo trabalho de lunes e meio para chegar a Barcelona, não estava por nada. Ela mira Messi, a maioria está por nada, ela pula também. E Sportvereniging Mercurius da Lucy, na uniforme novo, então nada de suerte também. Mercurius junga ng primeiro partido de na uniforme novo e está derrotado Dakota Stars. Uniforme novo, é color dan tradicional voor het tempo que afunda het club 65 anos passado. Voor 2015 gaan we er weer net zoals tegenaan. We bestaan dit jaar 65 jaar. Dus vandaar dat wij ons in het nieuw hebben gestoken. We hebben nieuwe plannen voor 2015. We gaan met de club weer naar het buitenland toe. We gaan naar Boston. Dat gaan we samen met onze zustervereniging Roma doen. Dus we gaan er een heel leuk jaar van maken. En het uniform blijft rood en wit? Ja, het is altijd rood en wit geweest. In onze huishoudelijke reglementen staat een wit shirt met een vette rode baan, verticaal. Dus we hebben hem 10 jaar in het midden gehad en nu hebben we hem een keer aan de zijkant. En ja, we zijn er heel tevreden mee, ook met de sponsor die dat belangeloos heeft gedaan. En het voetballen dat gaat door iedere zaterdag hier bij Mercurius? Ja, iedere zaterdag zoals we dat al 40 jaar hier doen. Iedere zaterdag spelen wij hier tegen onze tegenstander, thuis op het clubhuis bij Mercurius. En daarna gaan we gezellig de derde helft doen, zoals we dat al jaren doen en zoals we dat jaren blijven doen. En de leden van Mercurius, ze hebben werk te doen en doen ze het optimaal? Ja. We mogen niet, wat dat betreft, we hebben heel veel trouwe leden. We krijgen ook steeds nieuwe leden erbij. Dus we hebben een goede doorsnee van de maatschappij, een goede afspiegeling. We hebben Nederlanders erbij zitten, we hebben Arubanen erbij zitten, we hebben Latijns-Amerikaanse spelers erbij zitten. Dus we hebben een goede mengeling, een afspiegeling van de maatschappij. En we voetballen elke zaterdag en dat gaat heel goed. Als president tevreden met alles? Ja, ik ben heel erg tevreden als president en we gaan hele leuke dingen doen de komende jaren. We hebben wat leuke plannen hier voor het veld en dat gaan we doen en daar komen we binnenkort wel op terug. Dat gaan we binnenkort bekendmaken. Bien na Mercurius kuna uniforme novo. Ja, hoy tiene conferencia de prensa de Pacquiao Mayweather. Pacquiao não papia mucho, no. É dia 12 e meia papia. Ronnie?